Vretemoorn is het paan hier achter mij, onder Hoedemakerswei in Dokkum, compleet afbaand. De brandwacht van Dokkum en aan Waard waren rond 10 van jou zo'n alarmeerd, door blikken die dat het vuur al uit het dak wijsloeg. De brandwacht had urenlang douane west met het blussen van de brand. Omwennenden hadden een uurke voordat de brand uitbruts een persoon hurt voor het rennen jongen. Ook de politie sluit brandstichting net uit. Door de enorme skeer onder het paan kan de politie net voor een dadelijks technisch sporenonderzoek doen. Wol zal er een buurtonderzoek op touw zet worden. Het paan zal door de grote skeer sloopt worden matten. De brandwacht is uren douane west met het nijblussen van de brand. Het gaat om het pand van het Dokkumer Muziekkorps, Domuco. Zo'n 2000 bestaan ze al niet meer, maar ze binnen nog wel eigenaar van het pand. De oud-voorzitter wil net op camera reageren, maar liet weten dat hij, tegemoet met de andere bestuursleden, dit ergens wil onkomen zien hier. Het is al jaren voor de these en trajelien weer wij het slooptraject al ingaan.